Lieve, welkom bij een nieuwe Tonnies familietip hier vanuit de woonkamer in Zittert op de Rijksweg. We hebben weer een gast, maar je kent hem al, ik hoef hem niet te introduceren, maar hij heeft wel een paar zo'n pleitjes bij zich. Hij gaat er heel veel over vertellen en volgens mij zijn er lui die piraten opschat. Die moeten nog gaan opletten, want er zitten bijzondere pleitjes bij. Dit is namelijk de Thunders, dan krijgen we die drie. Dan krijgen we, wat is dat? Piet en Frans. Dan krijgen we de Alpenzusjes. Ja. Dan krijgen we de Philomena Boys. Hey, die ken ik bekend voor. En dan krijgen we als laatste Smile. Nee, Pussycat. Oké, nou, dan weet je natuurlijk al de man met een hele grote, bijzondere platencollectie hier in Limburg, die vanavond weer bij me is. Neem eens mee aan Stefan Pennershoed Else! Hey! Hoi! Stefan, ja, dat was geen introductie, de lui kennen ik het huis vol met platen. Kenjer en vrouw, nog gelukkig getrouwd, alles op zijn plaats. In orde. Ja. Wat is de laatste plaat die je gekocht hebt? Een goede vraag. Vanmorgen. Vanmorgen heb ik een Australische eerste persing van Highway to Hell van ECDC gekocht. Nee. Van een Australiër. In Australië gekocht? Yes. Oh, yes. fuck. De man was al wakker vanmorgen, dus... En die houden ze nog niet? Jawel, maar nu heb ik ze dubbel. Nou? Ja. Waarom is dat investeren? Of is het, want ja, mag ik vragen wat zo gaat kosten of wil ze het liever niet zeggen? Dat zit rond de €250. €250? Voor een singeltje heb je? Nee, een LP is dat. Een LP? Ja. Maar die kun je eigenlijk hetzelfde komt die maar te koop. In een goede staat voor een goede prijs. En daarom zocht die staan heb ik ze gekocht. En dat is mint? Nee, niet mint. Die is van 576 geloof ik is die. Dus mint is ze niet. Maar wel een VG++. VG++. Ja, Very good ++. Ja. Maar doe ik ze dan gewoon om meer ooit nog eens te verkopen? Ja. Wilt ze wel, is wel handel. Dus een stukje handelen en ook een stukje, ik kan het geld op de bank laten staan. Ik kan niet eruit kijken, ik kan niet eruit loesteren. En nu heb ik dan plaat in de kast waar ik kan loesteren en eventueel later voor het meer kan verkopen. Maar redt ze die ook dan? Of leert zeker. Ze die? Oh, toch? Nee, dat hebben we nog geloesterd daar. Oh, oké. Dus net dat ze die ergens in paks en niet staan. Nee. Oh. Nee, die wordt wel gedraaid, maar wel voorzichtig dan natuurlijk. Perfect. Dus uit Australië. Ja, we weten dat ze een enorme vinyl-fan is. Best een paar keer hier bij mij in de woonkamer geweest. Mag ik dich trouwens bedanken, want kijk, dat is natuurlijk... je kent natuurlijk hier wel naartoe komen, naar Tonnies familietip, maar Stefan, die noemt de mensen singeltjes, die noemt cadeautjes met. Ja. Buffalo Soldiers van Bob Marley en de Wailers, Manuela van Jacques Herp. Met de B-kant, ik wil nog even met je praten. Geweldig. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Ik denk die van Jacques Herp, die heeft er vast nog niet. Ja, maar ik heb ze wel al, maar dan heb ik die ook dubbel. Goed. Ja, Stefan, ik heb net die singeltjes laten zien. En vrouwen het net over... met Hans. Hans is ook een halve piraat. De techniek. Vrouwen het over piraten. En dat nu toch weer zo hot is. En toch heel veel luwe pleitjes draaien. Voornamelijk, volgens mij hier in het zuur niet zo van, maar boven in Nederland wel. Ja, Gelderland overijssel daar concentreert zich dat wel. Ja, dus zeggen eerder straat zitten 5 piratenzenders. Dus, maar allemaal met vinyl? Draai die alleen maar pleitjes? Ja, want het moet wel vinyl zijn. Als een heel zeldzame plaat hebt, bijvoorbeeld die van die draai, als je op cd hebt, ja, die gooien ze leveren in een draaibak dan tot ze tank gaan draaien. Dat moet wel vinyl zijn, dat leeft origineel. En dan, want doe verkoopt ook veel platen nou, want dit genre, wat zo vandaag, ja, ik zag wel oneerbiedig piraten, maar het is geen sjaalnaam. Nee, helemaal niet. Dan noemen ze het veel geheime zender. Oh, geheime zender, oké. Ja. Omdat het toch... is het nog illegaal? Ja, hartstikke. En dan draai je voor Nederlandstalig voor? Nederlands en Duits. Maar doe heb ze nu ook. Want bijvoorbeeld, ik loop op een zaken vroeg. Wat is die eerste
Wat heb ze als eerste metgenomen, Stefan? Johnny's Back in Town van de Thunders. De Thunders die komen van Montfort. Van Montfort? Volgens mij is 1 of 2 van die mannen, die zijn er helaas niet meer. We hebben 2 singeltjes gemaakt. Ik ben niet per toeval bij terechtgekomen toen ik ooit eens iemand had gevraagd van die zijn bij jullie uit de buurt. Kijk eens of je die eens kunt vinden. En dan heb ik die gevonden. En dan heb ik die nog eens gevonden. En die heb ik zelf gehouden. En het is gewoon chique muziek. Dit is van 65. Uit Montfort? Ja, van Montfort. Zat er nog in de blinde bij. Dat wordt hem door. Oh, maar dat is echt, dat is het niet goed. Dat is zonnebril op... nee, dat waren echt, dat er echt niks uit, ja. Maar zingen die dan, volgens mij Engels, zingen de Engels. Oh, dus niet dit is niet per se een piratensingle, dit. Oké. Nee, die heb ik eigenlijk metgepakt. Maar dit is een zeldzame waar. Dat is niet vaak, nee. Oké. Nee. Ik hou er ook nog nooit van gehoord, maar ja goed, waar ben ik? De Thunders, Johnny's Back in Town uit Montfort. Ja. Ga luisteren. Daar komt er het eerste keuzepleitje van Stefan. Well, you know about a fella named Johnny B. Good. He just came back from Hollywood. Now everyone gets round and round. Die hebben nog een single gemaakt dan. Ja. Nog een zwart. Die hebben ook juist met die kraak gehad. En ik heb er helaas geen hoesje bij. Oh. We hebben een collega heeft me wel een hoesje beloofd. Dat heb ik hem net nog eens ergens gevraagd, maar ik moet hem nog maar eens bellen, denk ik. Bij dat hoesje hier nog dubbel liggen. Van het andere singeltje. Hé, maar wacht even over de muziek, Stefan. Dit klinkt toch bijna wie Johnny B. Good? Ik denk dat ze er goed erg geluisterd hebben, ja. Ja, hè? Ik denk dat Johnny B. Good, dit is van 64 dus. Voor wat voor jaar is Johnny B. Good? Ja, weet ik wel. Ik denk ook wel nog, hè. Gewoon opzoeken. Johnny B. Good. Ik heb gezien dat ze nog even dat ze er goed er hebben geluisterd. Johnny B. Good, Chuck Berry. Wikipedia. 1958. Ja. De kans gaat raak vlak, ja, maar, ja. maar het is toch wel een apart nummer. Hè. Ja. Het is niet 100% gekopieerd. Nee, maar ik bedoel. Er zit geen overeenkomst in. Hè. Want die maakte ook. Die hebben dezelfde bas als Paul McCartney. De Hufner-bas. Ja, oké. Ja, dan ben ik in het toes en instrument. Dat ik zie staat daar. Chic man. Ja. Maar de upstate bandje. Ze hebben 2 singeltjes gemaakt, zag ze. Hoe lang hebben ze bestangen? Weet ze niet. Een paar jaar, denk ik. Oh. Ik denk maar een paar jaar. Ik meen dat de collega zag, want daar woont even een van die mannen, geloof ik. Oh. En tot degene wat over zit, die hebben weinig met muziek te doen. Oh, wat leuk. Of je nog eens in een band spelen of wat, weet ik dat niet. Maar Ja, Leif Lu, heb je nog meer informatie over de Thunders uit Montfort? Laat het eens even weten, dan schik ik dat door naar Stefan. dat zou fijn zijn, ja. Ja, ik heb het singeltje niet, dus mocht je nog het singeltje op de zolder hebben liggen, dan laat het maar. Ik kom het Ger halen, met alle plezier. Stefan, die tweede keuzepleitje. Ja, Wat heb ze nu metgenomen? dat is van die draai. Die draai, daar ben ik ook prongelijk terechtgekomen via een kameraad uit de piratenwereld. Dat zei van, kijk eens bij jullie in het dorp. Volgens mij komen die dames van bij jullie. En het waren inderdaad de Wongersisters uit Katsop. Uit Katsop? Nee. Katsop, ja. Dat zijn 3 straten en daar hebben ze dit zanggroepje uitgehaald. Geweldig. Ja, dat waren 3 zusters van een. Die zijn uiteindelijk, die hebben maar een paar jaar eigenlijk samen gezongen. Onder die draai of de Wongersisters, die namen worden een beetje doorheen gebruikt. Die zijn tot in Japan zijn ze zelfs gaan optreden. Dat ging alle kanten op, ja. Vooral in Duitsland. Maar dat had maar een paar jaar had dat eigenlijk maar geduurd. Want er waren het vuur gevallen. Een van de dames die zingt nog. Ben ik heel even de naam van haar kwijt. Van de schemerlamp. Uit Katsop.
Nee. Oh, nee. Nee. Nu zit Wat jammer. Oh, wat jammer. dat is die andere zangeres, het gaat zo. Die had andere kwaliteiten, ja. Wat wil ik zeggen? Die zingt nog onder de naam Diana Ring. Oh, Een van die 3 zusters, die zingt nog. Die kent het ook nog heel goed. Maar met z'n drieën, ja, dat ging helaas niet meer. wie oud zijn Dus, ze nu dan? Poh, die waren vrij jong. Dat heb ik Ja, gezongen. dat Dat zeg waren ik. die waren nog geen 20, denk ik. En dat is van rond de jaren 70, 50. Oh. Maar die zijn 70, denk ik, die dames. Plus minus. En nog een van die meisjes die zingt nog helemaal. Ja, Leuk. ja. Oh, geweldig. Nou, toen heb je het nummer Nee uitgekozen van die 3. Ja. Die 3. Nee, die 3, ja. Die 3. Ze hebben eigenlijk alle nummers in het Duits gezongen. Oh. Behalve deze 2. Die hebben ze in het Nederlands gezongen en de rest is allemaal in het Duits. Dus dat Ja. nog eens heel bijzonder dat zo dit... Dit is helaas niet het origineel. Het origineel, dat is ja, lastig te vinden. En, maar die hebben ze een keer een herpersing van gemaakt. Een paar jaar geleden. 2024, dat is vorig jaar geweest. En dat heb ik die aangeschaft, puur om de muziek te hebben. Dus het is niet het origineel, maar wel dezelfde muziek. We gaan luisteren. Ja. Die 3. Nee. Moet ik gewoon even het volgende zingen. Je denkt dat jij leuk bent. Hé, wat is de... Wat is de A of B? Ah, Oh. ja. Je bent weer iedere keer Oh, wat is dit, man, hè? Kan hè? Nee. Ik ga niet mee met jou. Nee. Zoek maar een andere vrouw. Zoek maar een andere vrouw. Ja. En is dat een hit geweest? Ik stop alleen. Dat is geen hit geweest. Oh. In de tijd was het wel populair, want ja, ik bedoel, die gingen overal ze optreden. Ja, tot aan Japan wat zag ze net. Ja. Oh, ja. En dat waren 3 zusters, die waren nog geen 20 jaar. En de man, dat waren de regelnicht van de club. Dat waren de manager eigenlijk van hun. En die zorgde tot ze over het spik en span op de bühne stonden. Ja. Dus die regelden het spul allemaal. Die zijn ook nog in het Duits uitgebracht, diezelfde nummers. Nee. Nee, de andere. Nee. Ik ben even veel metalig in, maar Dat ze is zijn ook niet- in het Duits. Nee, verkeerd. Nee. Dat is een leuk nummer. De van de Tunnels is niet echt een piratensingle. De rest eigenlijk, ja, de rest wel. Ik heb ze eigenlijk goed gezocht tot het eigenlijk uit Limburg komt. Ja, chic, man, hè? Dat was een beetje de insteek van deze Want serie. dit was kats op. Ja. Else. Ja. Geweldig. Binava. Heerlijk. Ja. Papapau. Oh, verrassend, Ja. verrassend einde. Chic, man, hè? Leuk. Hij nog logo over. Oh, wat een leuke plaat. Hey, dan laat ze me verrassen met de volgende. Wat is dat dan nu alweer? Piet en Frans. Piet en Frans. Piet en Frans. Gooi hem even in de camera. Piet en Frans, die komen van... of Piet komt even van Beek. Ja. Frans, die leeft nog. Piet helaas niet. Frans woont nu in Wermend. Warmen. Hij is nog steeds vol met muziek bezig. De ganse garage vol met orgels en van alles staan. En van Piet heb ik deze single gekregen. Dat is de testpersing wat ze destijds hebben gemaakt. Daarom staat nog niks op het label. Ja, precies. Gewoon dan kijken naar de En het kaart. hoesje is normaal is dat blauw met zwart. Is dat ingekleurd. En dit is gewoon zwart-wit. Want dat is de testpersing. Dus nog gaat apart. En dit is wel eigenlijk piraten. Dit is de piratentango. 100%. Maar Abendspeed is Ja. eigenlijk een nummer worden vergeten. Abend speet gaan we draaien van Piet het Frans het Else. Volgens mij hebben ze iedere koffie in de buurt 100 keer gehad. Met fiascos, kermis en zo. Ze zijn overal geweest. Zelfs in Nerbik, waar dan ik voor een week.
Boekingen, P. Klaassen, Johannesstraat 8 in Beek. Ja, Dat telefoonnummer begint nog met 04402. zie ik, ja. Oh, bij geen gehoor. 04495. Dat wordt hier in de buurt, geloof ik, ja. Hoe is 04495 geworden? Stijn had je ook 44, 94. Oh jee. Nou, we gaan luisteren. Geweldig. Piet en Frans met Abends Speet. Wat leuk toch allemaal. Ja. Möchte jeden Tag in deine Nähe sein, und zu jeder Zeit, ich will nur glücklich sein. Zingt dat Duits? Ja. Oh jee. Ein Spiel. Du hast schon oft gesagt, wann wir uns liebten, es ein schöner Tag, nur für zwei Verliebten, dann soll es wieder Frühling sein. Als we van de kant aan opgezet, Ja. wel een keer. Want de beestje er ook Mississippi, Ja, maar nee, andere... ja, nee, ik heb de Mississippi. En wordt dat meer dan zo'n kermisduo of wat? Ja. Ja, ik zeg, iedere koffie hebben we die 100 jaar gehad, denk ik, hier in de buurt. En die speelde dit jaar, er wordt op gedaan. Maar dan worden dus ook eigen, dit is dus een eigen nummer van hun, hè? En de rest ook allemaal de bekende liedjes van toen. Ja, bij maar 2 singles hebben ze gemaakt, deze. En nog een ander van, ook over een geheime zamerigheid, dat nummer. Maar die hebben maar 2 singles gemaakt en de rest denk ik tot het covers horen wat ze speelden. Ik heb ze nog eens gezien, denk ik. Leuk, Het is man. net zo met een tijd geweest. Want dit was van Ja, weet niet, heb ze allemaal alles van afgepleid. 82. Het was ik 11. Mogen er niet in de koffie komen? Nee. Ja, net die het woorden daar, worden van de koffies. Zouden nog Ja, kaas- nee, maar ik ben geen ouderistig, maar ik ken ze niet. Nee? Nee. We spraken met een kameraad van uit Nerbik. Die hebben Ja. de koffie gehad op dat Maartpleintje. Ik dat en dat. Oh, ja, die hebben dus in de koffiedekker gespeeld. Dus ja, En wou zo, en van waar hebben ze dit pleitje dan gekregen? dit van Piet. Van Piet zelf? Ja, van Piet. Geweldig. Ja. En wie had Piet met de achternaam dan? Piet Klaassen. Oh, oh dat is de manager. Ja, dat is 1/11 ervan. En Frans? Frans dat woont in Warmen, dat maakt nog muziek. Dat is de van... Oh. Ja, die maakt nog muziek. Ben ik geweest een paar jaar terug, ik de ganse garage vol stond met orgels en ja, van al accordeon eigenlijk stond van al. Treedt er Dus- ook nog op? Nee, geloof ik niet, maar zijn dochter met de man, vriend van haar, daar waren ook een beetje voor muziek voor het maken. Oh. En die treden wel op, dus dat is een echte muzikant. Als je informatie hebt over de dochter van Frans, van de duo Piet en Frans, dan schik me dat eens even door en ik ben wel benieuwd. Dat vind ik wel chic. Die is wel getrouwd, dat heb ik je gezegd. Nee joh, ja. het gaat om de muziek man. Oké, hè. oké, dat is het Het goed. gaat om de muziek en Allee, om het dan. singeltje. Dan neem je direct het singeltje met. Wat leuk allemaal. Zeker. Maar als ze nu, ja, de oude vrouwen naar voor de piraten en over... als ze dit singeltje nu... stel dat dat nu te koop is ergens nog. Ja, nu heb ze dan ook nog een testpersing, dus dat is nog bijzonder. Wat zou zo'n gek er dan vergeven door boven in Holland? Zo'n piraat. Wat zou dat dan... Wat zou dat... 100 euro is niks. Nee, dat meent ze niet. Ja. Dat zijn gewoon dingen, daar zit er gewoon niet veel van gemaakt. Ja, En ja, het is precies. gewoon een heel goed nummer. En het is een beetje ja, is het een statussymbool. Als ze bepaalde singles hebben staan, ja misschien wel. Als er bepaalde singles in die koffer op zit, ja dat geeft Die toch een eigenlijk- beetje, hey, die single, die moet je ook hebben. En, Maar zo is het Piet en Frans erboven dan kennen we. ja, ik geloof het maar. Echt waar, joh? 100%. Dus, oh ja, ongelooflijk. Ja, Wie dat ja. wat in de wereld, hè? Er zijn heel veel singles uit Limburg, van groepen uit Limburg, Ja, wat toch heel erg gewild zijn. gedraaid werden. Ja, dus ik veel van dit. Van alle zusjes Ja. zijn er wel een deel. Ja, want de volgende, Dus, die ken ik dus wel, maar dat is wel een hele bijzonder pleitje. Toen hebben ze, ja, dezelfde man, de Alpenzusjes. De Alpenzusjes met nummer Mississippi. En Mississippi, dat kennen we allemaal van Pussycat Ja. natuurlijk. Ja, ik heb een beetje een rondje gemaakt door Limburg. En dan kom ik eigenlijk bij hun in de buurt doet. Hoe is de buurt? Waar wonen ze dan?
Waar komen die vandaan? Bronsum, Hoensbroek. Oh, Parkstad. Die ken je, ja, Op de Parkstad. Parkstad in ieder geval, Ja. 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 En daar moet je er meer van zeggen. Een beetje de link met Pussycat eigenlijk. De Pussycat ook toch wel Ja, een, Pussycat wel eerder. Ze hebben gecoverd. Ja, van- ja, van- ja, Ze ja, hebben ja. het nagepakt van Ja, Pussycat. ja. Dan zijn we... Ja. Nou, Dus ze hebben heel veel muziek gemaakt in tientallen jaren hier in Limburg. maar ze betekent toch voornamelijk Oostenrijkse Alpenzusjes, de naam. Ja, Ze ja. denken toch jodelen ook, denken ze ook allemaal. Ook, hè? maar ook veel Nederlands hebben ze gezongen. Dit is ook in het Nederlands. Dus het is niet in het Duits of Oostenrijks, het is allemaal in het Hollands dit. Mississippi. Wie zingt Pussycat dan? Oh, in het Engels. Die in het En Engels, ze ja. zingen het nu in het In het Hollands. Nederlands. Oh, dat is Juist spannend. niet in de Parkstad, maar wel in Nee, het nee. Nederlands. We gaan luisteren naar de Alpenzusjes. Oh, maar er zit is al die vierde keuzepleitje. Ik Conversationaal, ja. Ja, maar ja, dit is wel hartstikke leuk. Mississippi van de Alpenzusjes. Ja. Oh ja. Oh, dat is inderdaad gans angst, joh. Waar je s'avonds vaak een country zanger hoort. Nee, Ja. dat weet ze niet. Ja, ja. Wind begeleidt en een gitaarakkoord. Oh nee. Als lichten in de schemering verdwijnen, klinkt een melodie. En iedereen zingt mee, Iedereen zingt mee. maar de Mississippi. speelt een eeuwig Zeg in de tekst, of wie? God me, ja. Nee, nee, je moet zelf de tekst leren. Wacht, Nee, nee. gewoon googelen. pijn van een vaarwel. Het zal best wel ergens opstaan, maar... En op een dag verborg ik al mijn dromen. Ik heb ze meegenomen toen ik je verliet. Nee, ja, er zit nog eens de tekst. Mississippi. Ik verlang Als je daar lyrics achter doet. waar ik ook naartoe zou gaan. Je laat me los en trekt me aan. Die Mysteriegas, ja, de meest gekke plaat is steeds de tekst, zo is op dit moment maar. Mississippi. Chic, ja. Leuk man. Jouw herinnering. Heb ik Dus wel een verschil, denk ik, als het de versie van Pussycat was. Toen was het echt dat er een band achter zit. Dit klinkt meer studio, Ja, maar ook gewoon. ik heb elektronischer, ja. Ja, gewoon de loes door de gitaar. Ja. Dat is volgens mij die ook op Urgen gespeeld. Zo klinkt dat. Synthesizer, Ja, ja, ja. Je hebt gewoon een leuk nummer, maar de Pussycat, ja, die heeft gewoon gitaar en alles bij zich. Ja. heen verbrengt Ja. vaak een idool. Oh, heerlijk. Country zangers veel Sowieso een goed nummer, hè. rock and roll. Mississippi. Maar Ja. op warme zomernachten gaan steeds mijn gedachten naar die tijd terug. Mississippi. Hier goed, Hans gaat foto's maken. Alle dan. Ja, ik ken de Nederlandse tekst niet. Gewoon, ja, Mississippi. Ja, chic. Je laat me los en trekt me aan. Als je kijkt naar Mississippi van Pussycat, als je eens kijkt wie zo lang tot dat het uitgebracht. Ja. Bijzonder, hè? Ja, eigenlijk een wereldhit geweest, hè. En zie leeft er eigenlijk een beetje dan met de Hollandse versie daarna.
Jouw herinnering. En die zijn allebei van bij Johnny Hoesa. Jos Telstar. Ja. Telstar. Telstar en die ook. Dus hij heeft best niet alleen hoenkelpaar gemaakt, Nee, hij heeft ook nee, ja, hele ja, goede ja. muziek is er weggekomen. Ja, dat is slim geweest. Ze hadden al die Telstar genummerd hebben. Dan kenden ze makkelijker sparen. Ja. Dan weten ze dat nummer Dus ook ik niet wist er meer. dat al. Ja. Jullie weten het eerste Ja. nummer gewoon, wist er dat al. Nou, dit is een andere, dit is op Starlet dan. Oh, Dus ja, het is weer een aparte serie is het ja, ja. eigenlijk. Maar wel met nummers. Ja. Wel heel Ja. slim. Ja. Geweldig. Wat leuk, man. Ja, Chiga. De Alpenzusjes met Mississippi. Oh, heerlijk. Nou, dan ben ik benieuwd wat ze... Dat is al Ja. de ene laatste, Stefan. Wat heb ze nu voor ons uitgezocht? Ja, vertel maar. Moet wat ik dat is gewoon vertellen? De Ja, film- maar ik ken die toch niet? Oh nee, dat klopt. Jawel, deze koos je toch een beetje, meende ze. Ja, de naam. Oké, heb de ik voor. Philomena Boys. Ja, Eh, de Philomeen uit dat is ook- Kerkroo. Hoe komen die Uit vanaf? Waalten. Ja, ook Parkstad in ieder geval. Ja. Oh, dat weet ze. Nou ja, ik weet dat bij Kniepa Miets Ploem, dat is een harmonie, die heet de Philomeen. En die zingen de liedjes van Kerkroo, Oké. van Ploem. En die van Waalten, die spelen de liedjes van Kniepa. Dan zal dat toch Ja, afkomen. dus dan zal het Ja, die, ja, de ook Philomena een beetje- Boys. Wacht even, weet immers voor de naam, waar ze vandaan komen, dan mail maar naar ons en dan geeft ze me het pleitje ook maar direct met. Ik heb nog niks gehoord. Dat is het wel, hè? Ja, ik vind dat wat chic. Ja, van 82 is het Kerkroo uit de bier Oh, gezet. Kerkroo, ja, In denk ieder ik ook, geval, de Philomeen. Van die ken je stad. Die hebben ook een aantal leuke singeltjes gemaakt. En dit is eigenlijk, ja, vind ik zelf het zwaarste nummer. From Amsterdam to New York Ja. City, in het Engels. Ook een, ook zo'n gek piratending is dat. En ook weer Limburgs natuurlijk. Want zie zin. Oh, correspondentieadres. De Sleenada-straat 33 in Schaasberg. Op Ja. de sheet. Heb ze het al. Hey. Dus als je nog immers woont op de Sleenada-straat 33 in Schaasberg, gang even naar de zolder. Kijk of er nog het singeltjes liggen van de Philomena Boys. En dan, ik werk in Kerkroo. Ik ben in 5 minuten biedig. We gaan nu luisteren. Die enige laatste keuzeplekje. Ja, zie je het, ja. De Philomena Boys met From Amsterdam to New York City. Oh, James Last. Ja, is het zo? I'm walking down the streets, and the nights still keep on falling. So Ik weet ik verder niet jou veel vanaf van de groep. Nee, precies. Ja, dan moeten we googlen, hè. Je kent deze single, we hebben nog een single, die hebben we ook wel eens gehad, maar... Heb ze die wat, in het plat? Nee, die hebben we ook eens gehad, die andere single van hun. Oh, Maar de rest weet ik heel weinig vanaf, juist dat leuke muziek is. From Amsterdam to New York City, behind my country over the sea. From Amsterdam to New York City, I'm flying back to my memories. From Amsterdam de to New York City, Philomena Boys. Ja, waiting over the ocean, a lovely woman, my own mind. That's a holiday. Die groep het Kerkrade. Trip to New York City. Met Bert Hozen, Jo Hozen, Theo Roering, Matt Hansen, Piet Hollander en Piet Haanraads. hey. Hé, dat van die gokkers van Haanraad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, weer. Leuk, man. All I want is flying away from Amsterdam. Nog steeds 1982. Dat is die andere, ja. Ja. Voorbij, dus het gaat minder. Dit is echt de zwaarste droed. Oh, de kijk daar, ze had hem nog een keer. In 2024 nog een keer uitgebracht. Ja. Ja, dus er wordt een aanpassing van Ja, gemaakt. ja. Dat hoeft niet per se door taalstart te zijn gebeurd. Maar ja, veel goede singles wat die piraten graag willen hebben.
Wat laatst kregen ze, ja, die waren bijna van meneer werden die bijgemaakt. Ja, maar wij pakten. Gebeurt nu, hè? Een vliegmachine gaat er ook weer naar. Wat zit er nog in? Een vliegmachine van Amsterdam naar New York City, ja. Die gaan op reis, jongens. Oh, weer. Die gaan op reis, jongens. Nou, ik weet dat bedrijf, dat kent ze ook mooi, Facey.nl. Ja, Die brengen heel veel van de oude kroonmoeden allemaal, hè? ja, ja. Maar, die moeten dan toch ergens heel veel geld betalen om die masters te... Ik weet niet wie dat zit, ook met rechten of zo. Ja, precies. Misschien ik denk dat na een bepaalde tijd, na zoveel jaar, dat de nummer is gebracht, dat ze dat zo kent doen. Ja, maar die band moeten toch... Johnny Hoes, ik weet dat wie heet de zoon van Johnny Hoes? Adriaan, ja, daar zit er daar komt geen aan dat archief. Nee, dat ik geloof dat maar. Dat is groot werd wat daar liggen. Ja. Hé man, Zeker dat weten. is... en ik heb gehoord van, ja, Bert Saldeborg, in de uitzending, dat die met Adriaan toch bezig zijn om weer oude platen opnieuw uit te geven. Dus ja, bij Wetken van de taal zal ook nog van alles verwachten. Ja, bedoel, die Dat hebben zou wel genoeg chic liggen. En ik denk ook een hele hoop wat ze hebben opgenomen ooit. Wat nog eens op een plank ligt. Of wat nog niet is uitgebracht, ja, dat weet je. Wat toen misschien als bagger wordt gezien, en wat nu eigenlijk populair is, Ja. die groepen. Laten we het hopen. Ik kan het Ja. nooit vernieuwd genoeg hebben. Tenminste, ja. Hè, toch? Nou, mijn vrouw vind ik angst, maar... Ja, die vrouw. Ja, ik ben daar nog alleen, maar... tot hier, dit moet zuiver blijven en hier mag nog gaat. Je kan ze was aan een kalak zetten hier zo. Nee, Ik zei uit. kan ze altijd een bier lopen. Ik zei uit, man. Stefan, Panners uit Elsen, die laatste verzoekplaatje. Ja, Dan kom ik toch aan een bekende naam. Maar zijn ze dit echt? dat is echt de Pussycat met het nummer Smile. Deze persie komt uit Zuid-Afrika. Wat? Daar verstaan ze ook Hollis. Het wordt in het Engels gezongen. Maar dat is ook in Zuid-Afrika uitgebracht. Dat is Stees Hoes en die is gewoon super. Door het bekende spleetje van Tony Bolet natuurlijk. Wat Och, dat Hoes, verrek, nee. ja, In Zuid-Afrika? Ja. Wie komt zo daar dan aan weer? de postbode heb ik dat gebracht. Niet meer normaal. Ja, nou, vind je Hoesje gewoon geweldig. Met het spleetje. Ja, Smile. En het spleetje van Oh. Tony. Wat leuk toch? Ja, chic toch, hè? goed, maar ja. Het is wel heel bijzonder. Nou ja, Leef Lu, wilt je ook eens in het Tony, dadelijk draai ik het laatste verzoek, wilt je ook eens in het Tony's familietip komen, dan mail even naar dit adres. Oh, ik ben de datums vergeten voor de volgende. Ik zet ze wel op Facebook tronger. En als je nog pleitjes hebt, als je nog pleitjes van kermis, Ja. piratenpleitjes op een zolder op liggen, van de Thunders, die Draai, Piet en Frans, de Alpenzusjes, die Philomena Boys, dan, Komen. Laat me komen. We gaan luisteren naar Pussycat met Smile en het pleitje komt uit Zuid-Afrika. Wat bijzonder. Moet je even laten zien? Wat? Ja, ik heb foto's gemaakt. Oh ja, Oké, super. Ik heb foto's gemaakt. De hoesjes komen ook allemaal Oh, prima. onder het lijntje te staan. Oh ja, dat ken ik, ja. Smile, ja. Dat is van de LP hoe ze staat. There were days I couldn't weep, nights I couldn't sleep, and everything I did just turned out. Sorry, Hans. Till it was you to dry my tears. Heerlijk. Pussycat, With joh, geweldig. words in Wat my leuk, ear. Stefan. Echt leuk. Ik ben echt... Ik moet zeggen, Pussycat is eigenlijk, dat vond ik week 12 voor, vond je dat al chic. De pand rijden dat natuurlijk, hè, Toes. En hij is in de Mikado vroeger. Dat was juist dat gewoon rond en in de midden is het een open plein. En er was Michael denk ik op zaterdag tot Nederlandse bands, zangeressen, zangers optrooien. Ja. En Pussycat, ja, die komen ook regelmatig. In de Mikado. De oude Mikado in Ja, Berg. ja, dat middenplein, dat wordt dan open. Een beetje zo'n Waar ook teug. zo'n restaurantje bij of zo. Dan kon je zo gaan drinken, geloof ik, hè? Niet in dat open, dat weet Maar ik dan niet. wordt die platenzaak loopt er ook toen, hè?
Ja, Waar dat die platenzaak, die bandjes allemaal... ik weet het niet. Maar er leeft eigenlijk een boete toe. In het midden van elkaar leeft een boete toe, eigenlijk een rondje tuin. Ja, Hans is van Beek en Margot is even Beek. Ja. Maar die zijn nog niet zo oud. En daar trooi je nog Nee? tussen op. Oh. Oh ja, die woonden in Beek, sorry. Oké. Maar toch komen deze groepen aan, ja, noem maar op. Ik dat vind komt het zo allemaal leuk, spelen. een van die meisjes had op de Facebookpagina zijn ze steeds zo die oude foto's van, Ja. van vroeger aan het posten. Oh, heerlijk. Ja, chic. En ik Hartstikke weet niet chic. of dat een van de meisjes is of een van de jongens, ik heb geen idee. Maar er is een Facebookpagina, dat deed immers allemaal oude anekdotes van vroeger. Maar dan ken ik dit plaatje dadelijk ook en dan kan die foto ook eens opzetten. Ja, gooi dat maar aan het stop. Dus, Ja. Wacht, dan moet Hans nog één foto maken. Zetten we dat erbij, hè. Dat is een Tony's vanilletip. Misschien komen die van Mississippi ook wel eens een Tony's vanilletip. ja. Dus bij deze de uitnodiging voor de leden van Mississippi om bij Mick naar de Rijksweg Noord pleitjes te komen draaien. Hij gaat te vertellen over Mississippi. Het zou hartstikke chic zijn. Ja. Ja, Stefan, warm. Ja, dit is al bijna af. En, Dank je. ja, graag gedaan. Geweldig. Graag gedaan. Ja, ik dacht dat het wel leuke muziek was. En we blijven in Limburgse Ja, na. geweldig. En heerlijk bedankt voor de pleitjes. Ja. Ja, en doe bedankt voor het, Dat is te gek, ja. voor het komen. Nou, Dat is te gek, ja. Ik Top. ga wacht, kijk hier. Ja. We gaan er ook wel een foto maken. Is het melk of puur? Melk. Ah, dan pak ze het. Moest ze dit. Dankjewel. Heerlijk. Ja, Hans Margot ook bedankt voor de techniek. Ja, tot in de volgende Tony's vanilletip. Ja, zo'n dingen maken ze met daar. Hier gewoon in de woonkamer. Fantastische, chique muziek. Nogmaals, iedereen bedankt voor het kijken, bedankt voor het loesen. Geef ik op. Kom dan zitten met de zus favoriete platen en smile, blijf smilen. En pluk een dag en... And remember that you here, zet het. Met het spleetje in de tuin. Hoi! Moet je zwaaien, Stefan. Ja. Hoi! Dan een Sherlock Hall.